staan in de eerste rang hier, hè? Oh shit. Ja, toch? Ja, we staan in de eerste rang, of niet? Hè? We staan in de eerste rang. Ja, zeker. Ja. Je hebt een plakje mooi uit, zeker? Ja, zeker weten. Wat vind je er ook nota van? Ja, ik weet niet. Ja, niet best. Nee, niet best, nee. Nee. Maar toen bent pro-Zwarte Piet dan? Nou, ik hou wel van Zwarte Piet. Ja? Ja, tuurlijk. Oh, oké. Ja. Dus dit is waardeloos? Ja, zeker. Oké. Ja. En waar wachten ze nog op dan? Ja, dat weet ik eigenlijk ook niet. Sinterklaas, ja, die moet je naar Del komen, toch? Ja, die moet hier nog langskomen. Ja. Dus daar wacht ik wel op. Ja, snap ik. Ja, ik kijk wel, ja. Oké. Daar ben ik wel even benieuwd naar. Want hier zou je naar Del komen, maar net. Ja. Dan even meer, ja. We zijn nu alweer weg, jong. Bij Jeanette, bij het plein hier. Ja? Dan heb jij er weer op, hè? Dat heb ik er weer even op. Potverdikke, stak weer verkeerd. Het viel Oh, met- wat dan? Een paar gebroken taken, een paar gebroken borden. Nou, hier. Ik ben maar niet op de foto van mijn vriendin. Oh, nou, dat is mooi toch? Ik ken wel een. Ja, we kennen dat jaren. Ken dat je wel, want we moesten wel bewegen van de politie. Wat? Ja, je bent We in moesten wel beweging blijven. bewegen. Ja, we moeten ook bewegen. We kunnen wel heen, maar dat kan